ben hier in de Posthoorn. Je hebt een restyling ondergaan. Kun je even vertellen wat er nou precies verloren is? Ja, nou zeker. We hadden het wie natuurlijk alweer alweer dat we hier voor het laatst een grote verbouwing die in ha. En we hebben vorige winter bedacht van nou, we moeten maar eens even weer wat nij. Het spul werd broekt. Heel bot broekt zelfs. En dus het werd tijd om alles weer even te restylen. Ook toen we dat van mij titel doen, het is uiteindelijk van gebeurd. Nou, de kleuren zijn aanpast, nieuw meubilair, de bar is helemaal mooi maken met messing, de ontbijtzaal is wat gezelliger geworden. Wat meer het huiskamergevoel hebben we hier proberen te maken. En voor uw gevoel is het heel goed gelukt. Ik vind het hoekje bij de Ruud, mijn bankje is super gezellig geworden. Mensen kunnen straks prachtig mooi zitten, maar ik hier bij de bank, hier naast de bar, knus. Ja, je hebt wat nieuwe dingen geïnstalleerd. Onder andere een pop-up store. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, nou dat hebben we eigenlijk voor de maand december hebben we dat in het leven roepen. Wij missen mensen hoe de vlier. Die komen nou dus net, dus we denken we maar wat bedenken zodat mensen hier al komen. Dus waar pop-up store, daar verkopen we wat zaken van vogeltaarten tot de spullen van Dokkum Originals, Bonifacius bier, maar ook onze eigen traiteurenservice dingetjes van snap tot stoofpot tot gehaktballetjes in tomatensaus en al je soepen. Ja, nou ontkomen we er net om in deze tijd natuurlijk. Het is nou rustig. Hoe show je hem daarna? Hoe beleef je hem deze tijd eigenlijk als ondernemers? Want je bent graag bezig natuurlijk, neem ik om. We zijn graag bezig, dat is eigenlijk de reden dus dat we dat nou toch maar trots hebben. En daar ben ik ondernemer voor. Never waste a good crisis. En het had ook zorgen dat we ons 4 weken weer even met wat positiefs bezig houden konden. We gaan een drukke simmer houden en we verwachten gewoon dat we volgende simmer weer volop in actie maaien. Kriesdagen en feestdagen, wie van je normaal gesproken natuurlijk ook een hele drukke tijd was. Je had ook nog een speciaal menu voor die tijd, hè? Ja, we gaan inderdaad voor de lokale mensen een een menu samenstellen en dat kunnen we dan brengen of dat kunnen ze ophalen, misschien al wel een dag van tevoren en dan kunnen ze dat thuis opwarmen. Soep of in de oven. En, dus gemak voor alles, voor de gast. Ja. Je had er wel vertrouwen in de toekomst? Uiteraard, ja. Toen wij begonnen, toen we na 2 maanden de MKZ-crisis hier in de buurt, toen stieg ik alles op slot, waar ik alles annuleerd. Dus daar ben we al begonnen. En toen hebben we er nooit een seconde bij stilstaan, maar 20 jaar ervaring, we hadden nodige crisissen wel gewoon, dus dit zullen we ook wel weer opredden.